Eerste keer dat je meedoet aan de Kleeberg Challenge? Nee, het is voor de tweede keer. Vorig jaar heb ik hem ook gereden. Waarom doe je mee? Nou, ik vind klimwedstrijdjes wel leuk en er zijn ook niet zo heel veel. Dus ja, gewoon meedoen. Waar kom je vandaan? Uit Noodorp, ligt bij Den Haag. Oké, en is bij jullie in de buurt nooit van dat soort wedstrijden? Nee, het is allemaal vlak daar natuurlijk. Maar nee. Jullie moeten gaan, hè? Ja. Danken. Blijf staan, dames. Kijk naar de aankomst, het nog op de klaar. Dankjewel. Het sluit voor jou en de mannen zijn betrokken, de dames zijn betrokken, sluit maar. Dan is het officieel betrekt, dames en heren, door de burgemeester. Maar dan gaan we beginnen aan de Kleeberg Challenge bestaat nu 5 jaar. Voor de lui wat er bij te leggen, is kort uit wat het inhoudt. Nou, we zijn inderdaad voor de 4e jaar zijn we bezig met de wedstrijd te organiseren, de Kleeberg Challenge in Mechelen. We zijn altijd begonnen met de jeugdcategorieën. Door aan toegevoegd voor de nieuwelingen jongens is van 15 en 16 jaar. De junioren heren van 17 en 18 jaar. En door ook van de damescategorieën. Dus ook de nieuwelingen meisjes en de junioren dames. Ja. Is er veel veranderd op die 5 jaar tijd met het eerste jaar vergeleken? Ja, zeker. We zijn natuurlijk wel uitgebreid. Hè. Op het begin als ik het goed heb, veerwedstrijden. We zitten nu in 6 categorieën. Dus ook qua deelnemers en qua organisatie is het inderdaad wel gaat meer. Ja. Ondertijd 4:45, 21, 23, 19. De Kleeberg Challenge is belangrijk voor de gemeente. Ja, een heel mooi sportief evenement in een gebied natuurlijk wat voor wielrenners uitermate interessant is. Wedstrijden waar ook nog punten te verdienen zijn voor de KNWU Klimmerstrui. Dus ook voor de wielrenners zelf, voor de jeugdwielrenners zelf heel interessant. Ja, een heel mooi evenement voor de 5e keer nu alweer hier op deze plek. Bent u zelf ook wielerfan? Ik fiets wel, maar dan op de dikke banden van de mountainbike. Dus, maar heel zelden op de wegwedstrijden. Maar ja, er is geen mooier gebied in Nederland om natuurlijk te fietsen dan hier in het hart van het Zuid-Limburgse Heuvelland. En dat ervaar ik af en toe zelf ook wel. Ondertijd 4:45, 21, 23, 19. Ik zag u heel goed aanmoedigen. Ja, moet ook. Waarom komt ze naar hier? Nou, die rijdt wel overal, hè, want ze had een tijd geen bergen gereden en ze wou toch eens een keer inspannen. Ja. Normaal is het altijd vlak. Nou ja, meestal wel, ja. Er zijn van allerlei organisaties die hier met de wedstrijd zijn verbonden. Welke onder andere? Ja, ze hebben er een heel mooi, compleet evenement van gemaakt. Natuurlijk allereerst de jeugdwielerwedstrijden, maar ook de scholen worden betrokken. De school hier in Mechelen is betrokken omdat er een cycling clinic bij wordt georganiseerd. Er is een fotowedstrijd voor jongelui rondom de wedstrijden georganiseerd. Kortom, een echt evenement waarbij het dorp betrokken wordt. Ja. Het dorp wordt betrokken. Het is natuurlijk een hele mooie omgeving waarin we zitten. Is het ook nog iets voor de toeristen? Komen er veel toeristen op af? Ja, absoluut. Zuid-Limburg heeft natuurlijk echt een wielernaam. Hè. Kijk hoeveel mensen rond zo'n Amstel Gold Race hier naartoe komen. En dat gebeurt natuurlijk in kleinere mate bij de wedstrijden zoals die vandaag plaatsvinden. Ook heel veel mensen komen graag kijken naar de sporters en bezoeken graag het gebied. Ja.
En wie zit hier terechtgekomen? Waarom staat jullie? Ze hebben ons gevraagd van de club van Mechelen, die is de fietsclub. Die hebben ons gevraagd om het hele parcours te beveiligen. En voor als fietsclub van Epe, de Trappedoelis, hebben we ons opgegraven met ongeveer 12 mensen. Dus de hele dag van 9 uur tot vanavond 8 uur we dit beveiligen. Dat is dus lang staanburg. Ja. Sommigen die doen het langer en ik ben met de groep wat de hele dag deed en zijn er die doen het minder uren. Maar het is inderdaad wel intensief, ben ik ook achtergekomen. En je krijgt niet af en toe pauze? Nee. Ik moet de hele dag hier blijven stoelen. We kunnen wel soms uitwisselen met een andere collega. Dat kan wel. Uw dochter doet mee? Ja, dat klopt. Marlijn Swinkels rijdt nu in de kopgroep van 4. Ah, dan is ze heel goed. Vandaag wel, ja. Ja. Ze doet veel van deze wedstrijden? Die vindt ze wel de leukste wedstrijden. Ja. Het klimmen, ja, dat vindt ze een van de leukste onderdelen die er zijn. Ja. En Mechelen is ook nog haar favoriete rondje. Dus, Ja? Ja. Hoeveelste keer is het dat ze hier aan meedoet? Dat weet ik zo niet. De 3e keer of zo? Ja. En u komt, waar komt u vandaan? Uit Handel, in Brabant. In de buurt van Uden. En rijdt u dan op en neer, Nee, dacht we je? hebben dit jaar voor de eerste keer hier een huisje. Oh, leuk. Ja. Ja. Uitzicht op het parcours, dus is wel leuk, ja. Ja. Dus dat bevalt hier goed in Limburg? Ja, zeker wel. Dus meiden komen hier heel graag. Hoe komt het dat ze met wielrennen is begonnen? Ze heeft ooit de Tour gezien van de dames. Toen ze echt een ukkie was. En toen heeft ze altijd gezegd, dat wil ik ook gaan doen. Ja. En dan hebben we eerst tegengehouden, want we hadden zoiets van, nou, dan moeten we stad en land af. Maar uiteindelijk toch overslag gegaan. En nou fietsen sinds 4 jaar ongeveer, 4, 5 jaar. Ja, en wat is haar droom? Ja, droom is prof worden, zoals menig andere dame die hier fietst, denk ik. Ja. En denkt u dat dat gaat gebeuren? Ik hoop het voor haar. Maar ja, je hoeft maar 1 keer verkeerd te vallen. En de carrière is natuurlijk al over, dus haar school is ook belangrijk. Ja. Wel eventjes nog een stukje doorrijden, anders dan zullen jullie op eruit moeten halen. Want de kopgroep die nadert gestaakt. Oké, dames, als we er nog iets over hebben, maak je nog even mooi in de finale. Prima. Een ronde wedstrijd. 3 ronde wedstrijd. Nu zitten we een minuut achter de achtervolgende groep. Die rijden vanaf de 5e plaats van de wedstrijd. Laatste ronde, dames. Laatste ronde. En als een kopgroep op jullie neerstrijkt, gaan jullie niet met die koploopjes mee. Het komt zo dadelijk in de allerlaatste ronde. Laten we de groep van zijn doorgaan. Dat is mooi. Dat betekent dat je met je stand komt. Kijk hier de motor en dan moeten die dames komen. Oh, wat is mooi. Een prachtige sprint hier tussen de 6 al. Sprint die gaat hier gewonnen worden. Door niemand minder dan het Doornspaukje. Gaan we kijken, want de bel gaat voor jullie klinken. Alleen voor jullie vieren. Het parcours is helemaal vrij, dus maak er maar een mooie finale van. Nummers 1, 2, 3 en 4. Jara Kastelein met Aafke Soes en Tom Bergenga en Carlijn Swinkel. Dat zijn de meiden die hier gaan strijden om de eerste prijs. Ze gaan het doen, kijk eens even achterom. En als ik het allemaal goed gezien heb, is het die Kelder en die Tom Stoutje. Bergenga, sorry, die wat hier een overwinning pakt. Ik ga eerst de bekers doen. Alles op zijn beurt. De beker voor de tweede plaats. De geestelijke vader van de Bike Unit. .nl, die doet dat. Wat ik een van de mannen van de jongeren ga, wil ik graag even hier bij me gaan. Kom maar. Kom maar heren. Jullie gaan in ieder geval bloemetjes geven. Heeft deze meneer ook een pakketje bloemen? En dan kom je zelf ook. Blijf er even bij staan. De rondewissel komt naar de eerste plaats. Ga er even naast staan aan die kant. Ga er even naast staan. Ja, de rondewissel gaat er bovenop staan op het podium. Ja, tussen de 2 dames in. Eventjes een stukje naar achter toe. Ja, we hebben het. Oké, dames en heren, het podium staat hier compleet.
Roos 1, 2 en 3 bij de juniorvrouwen. Met juniorbikes.nl als hoofdsponsor. Dankjewel dames, zijn de foto's gemaakt? Ja? Oké, dankjewel. Nou, het ging heel goed. Ja, het ging zeker goed. We waren al snel met een groepje weg. Alleen, ja, ik voelde wel snel dat ik wel iets minder was dan de anderen. Maar elke keer als ze wegreden kon ik ook heel snel op het wiel zitten, waardoor ik toch bij kon houden elke keer en de aanval niet miste. En in de laatste ronde, ja, toen zaten we met z'n 4 bij elkaar. Toen heb ik een gaatje laten vallen, expres. Zodat ik met heel veel snelheid over hun heen zou komen en zou proberen tot de finish vol te houden. En dat is gelukt. Ja, heel knap, eerste plaats. Ja. Ik zie net, je krijgt 2 prijzen. Kun je eens uitleggen wat dat betekent? Ja, ik ben eerste geworden in het algemeen, nou in de wedstrijd zelf. En er is ook een klimmerstrofee, dat is gewoon een klassement zeg maar, voor over 3 wedstrijden. Eentje hier in Mechelen, eentje in Münstergeleen. En dat is een 2-daagse en eentje in Ullestraat. En over die wedstrijden is dan een klassement en dan krijg je een trui voor als je die eerst staat. Oké. Dus die heb je ook gewonnen eigenlijk. 2 wedstrijden eigenlijk. Dat komt omdat dit de eerste wedstrijd is van de klimmerstrofee. Dus als ik die al wint, dan win je ook meteen de klimmerstrofee. Dus daar ben ik heel blij mee. We hebben net je moeder even gesproken. Je wil heel graag prof worden. Ja. Wat zijn je doelen voor de komende jaren? Nou, als eerste wil ik in een goede ploeg zien te komen met goede begeleiding eromheen. Zodat ik nog veel kan uitgroeien en nog beter kan worden op bepaalde onderdelen. Ja, oké. Nou, wellicht zien we je hier vaker in het Limburgse land. Ja, zeker. Ik kom elke keer terug hier. Dat is mooi rijden. Nou, veel succes. Dankjewel. Een hele trotse moeder staat hier voor me, klopt dat? Ja, vanzelfsprekend hè. Dit is een van de mooiste wedstrijden van het jaar in Nederland. En als je die kunt winnen, dan is het wel stoer denk ik. En ze had iets te... Ja, ze hebben vorig jaar ook gewonnen bij de nieuwelingen tweedejaars. Dus ze wilde er eigenlijk heel graag bewijzen vandaag. Dus uw weekend hier in Limburg kan niet meer stuk? Sowieso niet. Het is nu midden op de dag. Je hebt vanmorgen goed gelopen? Ja, zeker. Voor een beetje regenachtig begonnen bij de junioren dames in 4 uur. Ik moet zeggen, het is nu flink opgekaard, lekker zonnetje. Dus er kan er tegenaan de rest van de dag. Wie gaat nu de laatste momenten van de dag verlopen? We gaan eigenlijk nog 4 met de jeugdwedstrijden. Daarna hebben de junioren heren hebben net een tijdrit gereden. Die hebben dan ook het criterium. En we sleten af dan 5:15 met de nieuwelingen jongens. I'd rather be.